Hoi. Dag. Wij weten dat Lionel net ziek is. En we willen graag helpen. Nou, kom maar even in. Hij zit onderdoekt. Omdat er ons uitzetten wordt. Als je uitprocedure bent, dan gaat het heel goed. Ze zijn ook zo benauwd dat asielziekers van tevoren uitnaaien. Waar zit er? Weet ik niet. Tuurlijk wel. Je begrijpt ik wel dat ik dat net zeggen ken. Ja, maar we willen wat voor hem dwaan. Misschien kunnen wij hem helpen bij zijn zaak. Of voor hem demonstreren of zo. We zullen het heus net vierig vertellen. Ik zou het je hem echt wel gunnen. Maar wat? Maar wat je hem hij docht. Ja, wat had dus hij in mij te meidje? Wij kunnen geen risico's nemen. Omdat hij wethouder is. Mooi werk, heel schuldige meeschool pakken. Hoe bedoel je? Ja, mensen die het hele dan niks dienen ieder dan niks verkeerd zet, toevallig in het verkeerde landbouw ben ik in de zijdewands ontwaan, dwarsvol. En de lees waar haast te doen. En rotzakken ben hier in de doelhek. En eerst wat bekend, ik kan hem om. Dus krijg ik niet een goed. Donder op, echt! Nee, donder op